Vuurwerk zorgt voor steeds meer gedragsproblemen bij honden met soms desastreuze gevolgen. Dan wordt het op een gegeven moment een vraag van wat is de kwaliteit van leven nog als een hond bijna een half jaar alleen maar in doodsangst leeft. En verder in deze Zeeland Nu Vandaag. Bouwen met schimmels en oude spijkerbroeken. En ambtenaren controleren bomen in tuinen. Goedenavond. Hoewel het officieel pas over 8 weken mag, zijn de liefhebbers van knalvuurwerk nu al actief. En dat levert stress op bij hondenbezitters. De harde knallen kunnen namelijk voor gedragsproblemen zorgen bij hun viervoeter. En dat vuurwerk een grote stressfactor is, merken ook gedragstherapeuten, die steeds meer honden onder ogen krijgen met vuurwerkgerelateerde klachten. Thuis zit hij alleen maar in de kast onder de trap, gewoon bang voor het geval dat hij een klap hoort of zo. En dat is zijn veilige plekje, dus ja, en gewoon geen happy hondje. Sammy liep 5 jaar geleden een trauma op toen er vuurwerk bij hem in de buurt werd afgestoken. Sindsdien heeft hij gewoon heel veel last van vuurwerkgeluiden, zeg maar. En het probleem is dat ze er nu al mee beginnen. 's Middags, 's avonds hoor je het afgaan en hij is daar gewoon ontzettend bang voor. Gaat hij zitten of staart tussen de benen, trillen. Daardoor durft hij niet te plassen of te poepen tijdens de wandeling. Hij heeft al dit jaar een blaasoperatie gehad vanwege blaasstenen. En dat kan heel goed, omdat hij dus niet goed, maandenlang niet goed plast. Carlian Broukman is gedragstherapeute voor honden. Zij heeft honden met vuurwerkstress steeds vaker in behandeling. Het is een van de meest veel voorkomende gedragsproblemen. Mensen zijn echt wanhopig, mensen zitten te huilen. Omdat hun hond gewoon zo bang is en dat ze de hond niet kunnen helpen. En dat baart haar zorgen. In dat hele zware geval van de honden die echt niks, waar ook de medicijnen niet meer aan zijn, want dat zijn geen wondermiddelen. Dan wordt het op een gegeven moment een vraag van wat is de kwaliteit van leven nog als een hond bijna een half jaar alleen maar in doodsangst leeft. Belangrijk is volgens Broukman om de hond aan te lijnen en de angst bij de hond te herkennen. Dat je dus weet dat je hond gaat schrikken van harde geluiden. Je kan het niet voorkomen, maar je kan wel, hou er in ieder geval rekening mee, ook met de tijden dat je gaat wandelen. Dat als je weet van nou, ik heb net de jeugd voorbij zien komen, pak dan even een andere route, zoek het niet op. En als ze bang zijn, respecteer dat. Ondanks alle adviezen en medicijnen heeft Sammy nog altijd veel stress door de vuurwerkknallen. Wat doet het met jou dat Sammy zo hier last van heeft? Het breekt mijn hart. Want je ziet geen happy hond meer. Je hond die altijd zo vrolijk is. En je merkt dan ook gewoon door de andere maanden dat hij is gewoon bewust van elk geluid en elke klap. En dan gaat het dan niet zo extreem zoals nu. Maar ja, je vrolijke hondje is er gewoon niet meer. En dat breekt je hart, ja. Een busrit in Zeeland wordt volgend jaar fors duurder. Connection verhoogt de prijzen met 8%. Volgens gedeputeerde Harry van der Maas was de prijsstijging onvermijdelijk, omdat tijdens de aanbesteding voor het Zeeuwse busvervoer is afgesproken dat de prijzen geïndexeerd mogen worden en mee mogen stijgen met bijvoorbeeld de brandstofprijs. De stijging had voorkomen kunnen worden als de provincie financieel zou bijspringen, maar daar is geen geld voor, laat Van der Maas weten. Hoe staat het ervoor met de monumentale bomen in de gemeente Terneuzen? Controleurs zijn sinds deze week op pad om de bomen te controleren op hun gezondheid en veiligheid. De bomen staan gewoon bij iemand in de tuin en de controleur komt van alles tegen. Zwammen, dood hout, ook bomen die echt op hun retour zijn. Maar dan gaan we ook een stukje advies geven van ga ze op die manier snoeien of ja, als het echt niet anders kan verwijderen. Maar dat is echt het eind, de noodgreep. Eigenaren van de monumentale boom krijgen na de controle te horen hoe het met de boom is. Je merkt toch dat de mensen die de monumentale bomen hebben staan er toch wel extra aandacht gaan geven. Ja, op een enkele plaats zie je toch het verval intreden. Dus, en op deze manier proberen we toch weer dat stukje weer, dat het ook weer in orde komt. Je begrijpt natuurlijk wel dat wij als wiskundesectie ontzettend trots zijn op jou. De 15-jarige VWO-leerling Marijn Vrolijk werd vanochtend in het zonnetje gezet op het Goese Lyceum. Omdat Marijn een uitzonderlijke prestatie heeft geleverd. In de 20 jaar
dat ik wedstrijdleider ben voor de wiskunde-olympiade, heb ik nog nooit een leerling gehad die het geschopt heeft tot de beste 31 leerlingen van Nederland. Puzzelen met getalletjes en dan toch op een ander getalletje uitkomt. Ik zie heel snel, als ik een opdracht zie, dan weet ik heel snel van, oh, dat moet ik zo en zo doen. Marijn krijgt nu extra training, waardoor hij nog beter wordt en volgend jaar mogelijk mee kan doen aan de Benelux-olympiade. En in het Kapelse Bos staan ruim 60 kabouters op 40 plekken. En je moet goed zoeken, want ze staan niet langs het wandelpad. Allemaal bedacht en neergezet door Torsten Verhoef. Ik ben in Wageningen in een bos geweest en daar hadden ze ook kaboutertjes. En dat vond ik wel zo leuk. Ja, en dan gaat het op een gegeven moment, ging het een beetje gisten. En toen denk ik, ja, zou het in Capelle ook kunnen? Ja, het kan dus. Hij maakt de kabouters, een mannetje en een vrouwtje, thuis van gips en de huisjes van onder meer afvalhout. Hij zet ze zomaar neer zonder dat er een thema is. Nu ben ik ook bezig hier met een omgevallen boom. Die heb ik uiteraard niet zelf neergelegd hier. Dus dan ben ik een thema aan het maken en ik heb nog wel ideeën. En thuis ben ik wel dingen aan het voorbereiden om thema's er neer te kunnen zetten. En de kabouters worden nu nog gedoogd door Staatsbosbeheer, maar er wordt wel gesproken om er iets permanents van te maken. Muren van stro, blokken van hennep, isolatiemateriaal van vlas en spijkerbroeken en stenen van schimmels. Allemaal natuurlijke bouwmaterialen die ervoor zorgen dat de CO2-uitstoot in de bouwsector wordt verlaagd. Er wordt in Zeeland op diverse plekken al mee geëxperimenteerd met deze methode. Maar in Luntershoek, bij Hulst, staat het eerste huis dat volledig biobased is gebouwd. Ik had altijd op mijn bucketlist staan dat ik een architectonisch interessant huis wilde bouwen. Alleen ja, de meeste kavels zijn bepaald en gebonden aan projecten. En ik had eigenlijk zoiets van, dat wil ik niet, ik wil compleet iets anders. Dus zijn we op zoek gegaan naar een bouwval. En hier stond toevallig een bouwval. Ze kwamen in contact met Boas Brom, die heel graag een biobased huis wilde bouwen. Ik heb een beetje het initiatief genomen voor dit project en de bouwkundige details bekeken. Samen met de architect. Ik heb de juiste mensen erbij gezocht, de juiste materialen, dat soort dingen. De woning is energie-neutraal en volledig met natuurlijke materialen en circulair gebouwd. We verwarmen met een massa-leemkachel van 4000 kilo. We hebben onbehandelde muren, zodat de kalkhennep die in de muren zit kan ademen. We hebben onbehandelde kozijnen. We hebben een zonneboiler, zonnepanelen, 3-dubbel glas. En de binnenmuren zijn gevuld met stroopvlokken. Nadja is, kijkend naar het resultaat, ontzettend blij dat ze samen met haar partner de keuze heeft gemaakt om op deze manier een woning te bouwen. Sowieso de gedachte dat je iets doet voor het milieu. Het klimaat is fantastisch. Het is gewoon een heerlijk huis. Het kennis- en innovatienetwerk Circulair Bouwen is ook al jaren bezig om biobased bouwen in de Zeeuwse bouwsector te stimuleren. Om als bouwsector toekomstbestendig te zijn, merken we dat er verschillende stappen gezet moeten worden. Een van die stappen is hoe gaan we aan de slag met biobased isoleren. Biobased isoleren zijn verschillende vragen over, in uitvoering, in kosten, in detaillering. En dat willen we als netwerk gezamenlijk op gaan pakken. Dit gaan we doen door gezamenlijk een pact te ondertekenen. Van in principe gaan we aan de slag met biobased isoleren. En vervolgens gaan we verkennen op welke manier we dit gaan doen. Kijkend naar het klimaat een belangrijke stap in de goede richting. Maar daarnaast is het volgens Mila Verne ook veel prettiger werken met dit soort materialen. Je hebt bijvoorbeeld geen stofkapje nodig. Het irriteert niet aan je huid, zoals je bijvoorbeeld bij glas of bij steenwol hebt. Het is eigenlijk een heel prettig materiaal om te verwerken. En het is heel goed voor het klimaat en voor het milieu. Daar is Brom het volledig mee eens. Hij vindt dan ook dat de bouwsector zo snel mogelijk moet overstappen op het gebruik van biobased materialen. Omdat grondstoffen opraken, we hebben een CO2-probleem, dus we moeten allemaal toch wat minder gaan gebruiken. En als je natuurlijke materialen gebruikt om een huis te bouwen, dan kost dat geen CO2-uitstoot, maar je neemt het op en dat sla je op in je huis. Dus het is veel beter. Buiten dat is het woonklimaat, het leefklimaat is ook gewoon nog veel prettiger. Bij 15 graden, zonnige periode en enkele wolken was het een prima herfstdag. Morgen verloopt iets anders met regenachtig weer, vooral in de middag. Het wordt verder maximaal 15 graden bij een stevige zuidenwind. En de dagen erna houdt het wisselvallige weer aan. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk ook altijd nog terecht op onze site of in de app. Voor nu nog een hele fijne avond en graag tot morgen.